Nieuwe drugstestlocatie bij ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen. Ook voor ons als wetenschappers is het belang om te weten wat er in Terneuzen op de markt is in Zeeuws-Vlaanderen. Omdat het toch een van de steden is waar een haven is, waar relatief veel drugs binnenkomen. En verder in deze Zeeland nu. Angst voor nieuwe opleving. En dramatisch seizoen voor zaalvoetballers. Goedenavond. Zeeuws-Vlamingen die een pilletje of poedertje willen laten testen, moesten tot voor kort naar Goes. Maar sinds begin dit jaar kunnen ze ook terecht in Terneuzen. Emergis heeft bij ziekenhuis Zorgzaam een nieuwe drugstestlocatie geopend. Wat we eigenlijk doen is, we gaan deze meten. Dus we meten de dikte, maar ook de vorm van de pil, ook de kleur van de pil. Nou, dit is duidelijk, hè? Dit is een witte pil. Leo is een van de mensen die op woensdagmiddag klaar zit om de Zeeuws-Vlamingen te ontvangen die hun drugs willen laten testen. Het doel van de testservice is tweeledig. Voor de aanleveraar is de service, want wij kunnen testen en nou ja, daardoor kunnen we in ieder geval iets over die drugs zeggen. En anderzijds is de monitor. En dan kunnen we eigenlijk zien wat speelt er op de drugsmarkt in Nederland. Wat dat betreft was Zeeuws-Vlaanderen nog een blinde vlek. Ook voor ons als wetenschappers is het belang om te weten wat er in Terneuzen op de markt is in Zeeuws-Vlaanderen. Omdat het toch een van de steden is waar een haven is, waar relatief veel drugs binnenkomen. Misschien ook wel een bestemming buitenland. En dat je dus gewoon goed weet wat daar speelt. Na een week kunnen gebruikers bellen voor de uitslag van de drugstest. En het is natuurlijk nooit van, nou, dit is een goede pil, veel plezier. Er zit altijd risico aan, dus dat wordt zeker in het gesprek meegenomen. Ja, aangeschoven is politie- en justitieverslaggeefster Mercy Kamermans. Mercy, welke drugs laten de Zeeuwen nou het meest testen? Nou, de hoofdmoot is toch wel ecstasy. Dat zijn dan echt mensen die het recreatief gebruiken, bijvoorbeeld op een feestje. En is dat dan ook de drug die in Zeeland het meest gebruikt wordt, denk je? Nee, dat kun je niet zo stellen. Het is natuurlijk een bepaalde groep mensen die hun drugs laten testen op zo'n testlocatie. Maar als je bijvoorbeeld kijkt naar de verslavingskliniek van de Emergis, ja, daar komen hele andere soort mensen binnen. Dat zijn vooral alcoholverslaafden en dagelijkse drugsgebruikers. Ik denk dat mensen die op testlocaties komen, hun onverstandige pilletjes daar toch verstandig gaan laten onderzoeken om te kijken van, ja, wat zit er nou eigenlijk in? Ik heb nooit gehoord dat mijn patiënten dat laten testen. Naast mensen die verslaafd zijn aan drugs die al lang op de markt zijn, zoals cocaïne en cannabis, melden zich de laatste tijd ook mensen die zogenaamde designerdrugs gebruiken. Deze relatief nieuwe drugsoorten, zoals Flakka en 2-MMC, zijn niet zonder gevaar. Het grote risico van designerdrugs is dat het vaak onvoorspelbare effecten heeft, omdat we gewoon niet zoveel weten nog van dit soort middelen. En dat is een groot risico. We zeggen ook altijd, als je dit soort middelen gebruikt, ben je je eigen proefkonijn. Door elke keer de chemische samenstelling van die drugs een klein beetje te veranderen, zijn veel designerdrugs legaal te verkrijgen via webshops. Maar vanaf 1 juli komt daar verandering in. Vanaf dan zijn alle designerdrugs in 1 keer verboden. Een goede zaak, volgens de verslavingsarts. Beschikbaarheid is heel belangrijk. Je ziet bijvoorbeeld bij het verbieden van lachgas vrij te verkopen, heeft mede, denk ik, geleid tot een daling in het gebruik van lachgas. Dus dat werkt zeker. En Mercy, er komt dus een verbod aan op die designerdrugs. Betekent dat ook dat we er dan binnenkort vanaf zijn? Nee, we moeten geen wonderen verwachten, zeggen de deskundigen. Als je bijvoorbeeld kijkt naar ecstasy, dat werd al in 1988 verboden. Nou, er werd nog nooit zoveel ecstasy gebruikt als nu. Mercy Kamermans, dankjewel. In Biervliet zijn veehouders bijgepraat over de gevaren van blauwtong. Het virus heeft het afgelopen jaar veel dieren het leven gekost. Dus wil iedereen beter voorbereid zijn op een volgende uitbraak. Dat kan vanaf mei al gebeuren. Dan kan er weer virussen verspreid worden en dat gaat ook gebeuren. Dus is het de vraag of veehouders geld willen uittrekken om de dieren in te enten. Nu wordt het toch weer spannend wat het gaat doen, dus ik overweeg nu toch om van het jaar toch te enten. We willen wel kijken om te voorkomen dat we dezelfde problemen als vorig jaar gaan krijgen. Want wat er vorig jaar is gebeurd, dat niet nog een keer? Nee, liever niet, zeker niet, nee. Een groot deel van de boeren lijkt hun keuze al wel te hebben gemaakt. Ik heb maar een paar schapen en je wilt ze dan toch ook in leven houden. En, dus we hopen dat
het dit jaar goed afloopt. De arts van de Vijver zou het liefst morgen al beginnen met vaccineren. Tessa van der Wouw is door de culinaire gids Gomio uitgeroepen tot sommelier van het jaar. Van der Wouw is verantwoordelijk voor de wijnen bij restaurant Interscaldis in Kruiningen. Van der Wouw kreeg de prijs vanmiddag uitgereikt in Utrecht. Gomio is een van de belangrijkste culinaire gidsen van Nederland. Er was ook een prijs voor restaurant De Main in Katzand, dat dit jaar de hoogste nieuwe binnenkomer is in de lijst. Chef Dani Hoefnagels van De Main kreeg vorig jaar ook al zijn eerste ster van Michelin. Het hoogst genoteerde Zeeuwse restaurant is dit jaar Meliefste uit Wolfharsdijk. Met man en macht graven archeologen 17e-eeuwse skeletten op in Vogelwaarde. De botten zijn ontdekt bij de aanleg van een nieuwe riolering. Ik kijk naar de lichaamshouding van het skelet. Ik doe een geslachtsbepaling. Nou, dit is toevallig een mannelijk individu. Ik kijk of ik ziekte zie of slijtage. Ik onderzoek het gebit. En dat doen we bij elk graf. En is het niet ook een beetje een gek idee van die historische graven in de buurt, rioleringen waar ook trollen doorheen vliegen? Nou, die blijven gelukkig in de buis zitten. Ja, het is, je probeert het zo goed mogelijk op te graven. Met zoveel mogelijk respect de mensen inderdaad blootrecht te documenteren. En dan worden ze netjes met ons meegenomen en verder bestudeerd. En dan worden ze bewaard straks in het Zeeuws depot in Middelburg. De archeologen die moeten wel opschieten omdat de werkzaamheden verder moeten. Er is wel voorspeld dat we straks allemaal in een elektrische auto gaan rijden. En dan kun je kiezen voor een nieuw model of je kunt je huidige benzineauto ombouwen. Jan van den Bigelaar uit Kloeting heeft een passie voor elektrische auto's. En heeft een Mini met benzinemotor omgebouwd tot een elektrische auto. Dat elektro was net een beetje in opkomst, een jaar of 10 geleden zoiets, of nog langer. En het leek me best interessant, omdat mijn vorige werk ook altijd elektronica en elektro was. Leek me dat best interessant om zo'n ding proberen om te bouwen. Dus bij wat gegevens gaan zoeken, van alles opgezocht. Ja, en toen kwam ik van alles tegen. Zo is het eigenlijk een beetje begonnen. En hij is er inmiddels al 10 jaar intensief mee bezig. Nou, ik droom er niet van 's nachts, maar ik ben er toch wel vaak mee bezig hoor, als ik op bed lig. Hoe ga ik dit doen, hoe ga ik dat doen? Oh, ook nogal dit. Verdorie, waarom werkt het niet? En dan kan je weer opnieuw beginnen, net zolang tot het wel werkt. Je moet gewoon door blijven gaan. En het resultaat ziet er tot nu toe goed uit. Maar ondanks dat alles werkt, mag hij er nog niet mee rijden. Nee, je mag absoluut de weg niet op. En dan moet eerst een hele strenge keuring bij de RDW. Dat gebeurt dit jaar, zouden ze in Delft doen voor mij. Dan wordt echt helemaal getest. Nou, als dat goed is, dan krijg je een typegoedkeuring, ander kentekenbewijs. En dan is het goed, dan laat je hem even APK keuren. En dan mag je rijden op de weg. En één ding weet Jan zeker, hij verkoopt hem nooit. Nee, we gaan lekker oldtimer ritjes rijden en dergelijke. Je gaat het ding niet verkopen dan? Nee, echt niet. Dat blijft netjes in de garage staan, klaar. Voor niet verkocht. Nee, voor geen miljoen. De zaalvoetballers van Groene Ster uit Vlissingen spelen al sinds 2013 in de eredivisie. Maar dit seizoen dreigt de club voor het eerst te degraderen. Het loopt niet, de resultaten zijn ronduit slecht. En hoewel de competitie nog tot mei duurt, voelen ze de bui al hangen. André Sierenveld is Mr. Groene Ster. Hij speelt zelf niet meer in het eerste team, maar de medeoprichter is er nog wel nauw bij betrokken. De huidige situatie gaat hem aan het hart. Bij mij is dat gewoon een belangrijk deel van mijn leven. Ik ben een van de oprichters ook. En, zelf ook jarenlang bij het eerste gespeeld en ik zit nu ook in het bestuur. En dan wil je natuurlijk dat het ook op sportief vlak gewoon goed gaat. Maar dat gaat het dus niet. In de eerste seizoenshelft won Groene Ster geen enkel duel. En ook in de degradatiepool blijven de successen vooralsnog uit. Gisteren verloren de Vlissingers thuis met 5-1 van FC Marlenne. Als het zo doorgaat, degradeert de club rechtstreeks. En dit is de 3e keer dat wij in een degradatiepool zitten. De voorgaande 2 keren hebben we ons eigenlijk vrij eenvoudig veilig gespeeld. En nu gaat het iets moeizamer. Een van de routiniers bij Groene Ster is Khalid El Hattash. Hij weet wel waarom de club het moeilijk heeft. Ik denk toch dat we in een bepaalde transitie zitten. We hebben hele goede spelers uit Vlissingen die bij de top 6 spelen van Nederland. Maar het behouden van zulke spelers is een lastig verhaal voor de club. Ik denk dat de financiële middelen van Groene Ster ook helaas heel beperkt zijn. Dat hangt ook af van de provincie zelf en de bedrijven die erachter staan. Als je kijkt naar andere clubs in het land, die hebben wel bedrijven erachter staan. En
die werken wel samen met gemeenten en ik denk dat dat Groene Ster wat lastiger gaat. Jarenlang heeft Groene Ster een gouden generatie gehad. Met voornamelijk uit Vlissingen afkomstige topspelers haalde de club zelfs de bekerfinale. Te lang is op die goede lichting geteerd, vindt Sierenveld achteraf. De eigen jeugdopleiding, die er sinds 3 jaar is, stemt hem wel hoopvol. We zijn nog steeds aan het groeien. We hebben ieder jaar steeds meer leden. Wat ik zei, we hebben al heel veel jeugd. Dus wat dat betreft gaat het eigenlijk hartstikke goed met de vereniging. Maar dan is het wel belangrijk dat je op het hoogste niveau blijft acteren. Ja, zou het niet gezond zijn ook om een keer 1 stapje terug te doen en dan later weer een stap vooruit te kunnen? Dat zou kunnen, maar ik vind dat wij in de Eredivisie thuis horen. Groene Ster hoort absoluut in de Eredivisie. Ik heb ook gezegd tegen de jongens, dit is niet Groene Ster waardig. Waar we staan en qua voetbal, et cetera. Maar goed, uiteindelijk ben ik verantwoordelijk. Het is iets meer dan 5 voor 12. Kan jij je een Eredivisie voorstellen zonder Groene Ster? Nee, persoonlijk niet. En daar gaan we ook gewoon voor zorgen, denk ik. Ik ben optimistisch. We hebben echt stuk voor stuk goede voetballers. En het zit gewoon even niet mee. We zitten echt in de hoek waar de klappen vallen. We moeten ook gewoon realistisch zijn. We staan tweede van onder. Alleen, we moeten nooit de hoop opgeven. Hè. We zijn Zeeuwen. Ik worstel alleen, kom boven. Het was even schrikken vandaag als je naar buiten keek. Regen en ook wel natte sneeuw. Het werd vandaag in Zeeland maar een graad of 3, een echte gure dag dus. En dat zal morgen niet anders zijn. Vanaf woensdag enkele droge dagen en een kleine opleving qua temperatuur. Maar die temperatuur zakt tegen het einde van de week toch weer terug. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.